onderstreept de zelfstandige status van Curaçao als land. Het is voor het eerst dat op Curaçao op deze wijze een dergelijk verdrag wordt getekend. En op een historische datum van 1 juli, die historisch is voor ons beide landen. Ook voor het Koninkrijk der Nederlanden. 1 juli is een historische datum en één waarop we doorgaans terugkijken. En die datum van vandaag en dat verdrag tekenen vandaag geeft ons de gelegenheid om een nieuw hoofdstuk te schrijven dat naar de toekomst gaat kijken. En dat de goede band die bestaat tussen onze beide landen, tussen die 3 landen, dat die goede band een nieuwe dimensie krijgt. Door dat belastingverdrag wordt het mogelijk dat bedrijven in elkaars landen kunnen investeren en geen dubbele belasting betalen. Dat bedrijven het makkelijker gemaakt wordt om bij elkaar te investeren. Dat wij meer samen kunnen doen. En het elegante van dit belastingverdrag is ook dat het niet één is waarbij 2 landen afspraken maken met gelijke belangen en er een stuk concurrentie ontstaat. Nee, hier komt er een verdrag met aanvullende kennis en expertise. Zoals collega Javier vertelt, wij staan op het punt om zwaar te investeren in olie en gas. Curaçao heeft kennis en ervaring met de verwerking, met de distributie, met de handel in olie en gas. Dat is kennis die wij zeer goed zouden kunnen gebruiken. Suriname heeft tal van natuurlijke hulpbronnen die hier een rol zouden kunnen vervullen. Als wij ervoor kunnen zorgen dat dat goede ondernemerschap en die spirit die er is in beide landen, dat die met elkaar kunnen samenwerken. Dat ze niet op beide plaatsen belasting betalen. Dat wij faciliteren zoveel als mogelijk, dan ontstaat hier een situatie dat we in beide landen ons ondernemerschap niet alleen meer ruimte geven, ruimte bieden om te groeien en te bloeien, maar ontstaat er ook veel meer band en binding tussen de historische relatie van onze 2 landen.